Onder meer Limburgse bedrijven steunen ontwikkelingsprojecten in het zuiden. Dat blijkt uit cijfers van een belangrijke fondsenwerver, CFP, of Corporate Funding Program. Van de €800.000 die CFP vorig jaar ophaalde in ons land, komt €150.000 uit Limburg. Als je goed verdient, staat een deel van je verdiensten af aan je medemens, aan organisaties die daar behoefte aan hebben en die steun en werkmiddelen nodig hebben. Dus vanuit die achtergrond is het steunen van goede doelen, van activiteiten, VZW's gegroeid. Van der Zande is de bekende steenbakkerij, een familiebedrijf dat jaarlijks enkele projecten steunt. Vanuit de christelijke waarden die het bedrijf typeert, vinden wij dat ook als onderneming wij een maatschappelijke plicht hebben om niet alleen lokale verenigingen wat te helpen en te steunen, maar ook een aantal goede doelen, zowel in binnen- als buitenland. Projecten in het buitenland steunen is echter niet zo evident. En daar komt een organisatie als Corporate Funding Program in beeld. Bedrijven willen iets doen in het zuiden, hebben helaas niet de expertise. Dus doen af en toe een poging, vallen dan op hun gezicht omdat het ding niet te goed opgevolgd wordt lokaal. NGO's hebben wel die expertise. Die twee werelden konden complementair zijn als ze elkaar maar respecteerden. En dan heeft een prof van de ESAL in Brussel, in het begin met de hulp van Fonds Verplaatsen en zo, Corporate Funding Program opgericht. En de bedoeling was een netwerk tussen bedrijven en NGO's. Bedrijven met twee doelstellingen. Bedrijven zouden fondsen geven aan projecten van NGO's, alleen structurele projecten. Dus het verschil tussen welvaartverdeling of welvaartcreatie. Structurele projecten is welvaartcreatie. Dus de eerste bedoeling was fondsen en de tweede, breng die werelden samen, laat die elkaar respecteren. De steun vanuit de Limburgse bedrijven wordt omgezet in duurzame projecten. Dat is zo omdat dat langs de NGO's gaat, die nog iets meer aandacht zouden mogen hebben voor de economische dimensie, maar anderzijds heel wat ervaring hebben om dat om te zetten in duurzame dingen, onder meer op het vlak van de werkstelling. Het project dat Van der Zande steunt is het lokale ondernemerschap in de Filipijnen via de NGO Trias. Trias richt zich voornamelijk op ondernemende mensen, ondernemende kleine familiale ondernemingen en kansarme boeren, landbouworganisaties. En ze willen eigenlijk de levensstandaard van die mensen op een structurele manier verbeteren door het verlenen van opleidingen, door het ondersteunen van ledenorganisaties en ook door het verlenen van microkredieten enzovoort. En dat is voor mij eigenlijk misschien wel de enige goede manier om echt een armoedebestrijding te doen, is eigenlijk de creatie van welvaart door het ondersteunen van ondernemende mensen in het zuiden. Dat is het motief dat Van der Zanden dus ook aan maatschappelijk verantwoord ondernemen sinds vele jaren gedaan heeft en dat op een gestructureerde manier vandaag wil verder zetten. Detwaler in Alke is actief in de farmaceutische nijverheid. Het vroegere Helvoet Pharma doet ook aan maatschappelijk verantwoord ondernemen. Het heeft zelfs een ethisch kompas. Dat wil zeggen, we hebben samen met de collega's een waardepatroon uitgewerkt waarvoor wij staan. Wat belangrijk is voor ons in ons dagelijks leven en in ons dagelijks leven hier in het bedrijf. Tegelijkertijd uit dit waardepatroon hebben wij een engagement afgeleid. En dit engagement gaat dus naar duurzaam ondernemen, people, profit en planet. En vooral het stuk mensen is voor ons heel belangrijk. We willen dus ook meerwaarde creëren voor die mensen, welvaart voor die mensen waar we bezig zijn, onder andere nu in India. Dat gaat boven zuiver winst maken, dat gaat daar bovenuit. Wij willen dat dus iets neerzetten wat ook bijdraagt tot de welvaart van de mensen die voor ons werken en in de gemeenschap waar wij gevestigd zijn. En zoals je zelf al gezegd hebt, het is niet altijd even makkelijk om in India iets
op de rails te zetten. Dus wat we Concreet steunt Detweiler een opleidingsproject in India, een land waar ze ook zelf een vestiging hebben. Wat we willen doen is een aantal jongeren uit de omgeving, de lokale gemeenschap waar wij geïnvesteerd hebben, de kans geven om opgeleid te worden in een technische discipline. Is dat voor ons interessant? Uiteraard. Op termijn hopen we eventueel een aantal van die jongeren te kunnen aanwerven. Maar zelfs indien we dat niet doen, creëert dat toch ergens een mogelijkheid binnen de lokale gemeenschap voor bijkomende opleiding. Dingen waar dat de mensen momenteel eigenlijk nauwelijks toegang toe hebben. In de hoofden van de meeste bedrijfsleiders geldt, als ik genoeg geld verdien, ik heb ook een globale verantwoordelijkheid. Ik heb het over planet, people, profit. Meer en meer zijn ze overtuigd dat je niet alleen maar geweldig moet verrijken. Nu, wij zelf zijn een beetje weigerachtig om 1 keer per jaar als Sinterklaas daar geld te gaan geven. Zegt, als we dat niet doen, willen we dat eigenlijk op een opbouwende, structurele manier gaan doen, via opleiding. En de mensen appreciëren dat heel sterk. Zij vinden dat het ook een deel van onze taak is, maar ze appreciëren het heel sterk in de zin dat wij die lokale gemeenschap steunen. Dat we daar niet enkel zijn om geld te verdienen, wat vele mensen dan toch beweren. Wij zijn daar ook om iets op te bouwen en we willen er ook binnen 10, 15, 20 jaar een belangrijke rol spelen in die maatschappij. Je ziet vaak bij onze concurrenten, de internationale spelers, dat die kleuren net iets harder zijn. Dat die voor het grootste land, Duitsland, beslist hoe het eruit ziet. De meeste mensen kennen JBC natuurlijk vanuit de kledingwinkels. Maar wat veel mensen niet weten is dat JBC een aantal projecten in het zuiden ondersteunt. Projecten die zeer transparant zijn. Wij doen dat in samenwerking met CFP. Transparante projecten. Ook projecten waarbij mensen eigenlijk niet alleen geld wordt overgedragen aan mensen, maar vooral ook kennis, zodat de mensen leren om zelf op hun eigen benen te staan, om zaken te ontwikkelen, om een bedrijfje te starten. Een project dat ons zeer na aan het hart ligt is een naaiatelier in Guinea. Een naaiatelier is natuurlijk voor ons zeer leuk omdat het tot onze business behoort en dat we het leuk zien dat ook zoiets opleeft in het zuiden. Het was een heel mooi project voor ons omdat niet alleen krediet gegeven werd om de zaak op te starten, maar ook omdat er verdere ondersteuning gegeven werd. Er werd geholpen met een businessplan op te zetten. Er werd een marketingopleiding gegeven, een opleiding in boekhouding en dat heeft er echt voor gezorgd dat de zaak tot op heden nog altijd een zeer groot succes is. Wij hebben een maatschappelijke reflex. Wij vinden dat het ook onze taak en plicht is om mensen die minder bedeeld zijn dan ons, om die ook te helpen. Maar wij geloven ook in het project CFP, omdat met dat project mensen wordt geleerd om zelf te vissen. En de vis wordt niet gevangen voor hen. En die combinatie, daar gelooft JBC ook in.